Ja, ze zijn hier de bloemen aan het plukken die we gaan uitdelen met Vierdaagse. Het moment waar tienduizenden wandelaars dagen naar uitkijken. Het oversteken van de eindstreep met een gladiool in de hand. En die bloemen groeien dit jaar op Limburgse bodem. Ja, zoals je ziet trekken ze de stelen nu uit de grond. Maar wat je ook ziet, zitten de bollen er eigenlijk nog aan. Ik zie wel nog geen bloemen. Klopt dat? Nee, dat klopt. Nou, zoals je hier kan zien, misschien hier op de grond, zie je wel de kleuren al komen. Maar de bloemen hebben nog enkele dagen nodig om tevoorschijn te komen. Net op tijd voor de laatste dag van de Vierdaagse. Bij de finish wordt er uitgedeeld, maar eigenlijk al de hele route staan mensen langs de kant uit te delen. Wij staan ongeveer 10 kilometer voor de finish altijd. En dan zie je toch wel dat mensen heel graag bloemen willen hebben. En dat ze echt zo naar iedereen toe komen lopen die staat uit te delen. Dus dat is wel heel leuk. Het is eigenlijk van vroeger uit met de gladiatoren de bloem van de overwinning. Daarom wordt dat uitgedeeld met de Vierdaagse. Waarom is het eigenlijk zo mooi om deel te mogen zijn van die traditie? Er hangt gewoon een super gemoedelijke sfeer. Iedereen is super vrolijk. De mensen die bloemen staan uit te delen, maar de wandelaars ook. Want het is de laatste 10 kilometer, dus we zijn bijna bij de finish. Ja, het is echt een hele aparte sfeer. Heel leuk.